Daily Minutes met een nieuwsupdate van vandaag, 24 augustus 2015. Het is de bulletin van maandag. Vanwege een spoedopdrachtje tussendoor moet ik me vandaag afmaken met een enigszins gemakkelijk gemaakte uitzending. Ik doe dat met een item over meteorsketten dat ik ruim een jaar geleden voor PI4AA heb ingesproken. Omdat dit item iets langer is dan 5 minuten, besteed ik morgen nog een deel van de uitzending aan het tweede gedeelte van dit item. Als je een vallende ster ziet, mag je een wens doen, zo zegt een oude wijsheid. Of een oud bijgeloof, het is maar hoe je het bekijkt. Een aantal amateurs wenst echter vooral dat ze bij een vallende ster een goede verbinding maken. Het verschijnsel van communicatie via de sporen van meteoren, ook wel meteor scatter of MS genoemd, is bij radioamateurs wel bekend. Het gaat erbij vaak om heel kortstondige zogenaamde bursts en pings, waarbinnen spraak, ook in FM, op banden tot aan 144 MHz aan toe, soms een lettergreep in een vreemde taal te horen is. Het komt ook voor dat hele clusters van meteoren tegelijkertijd de dampkring binnenkomen, met name tijdens de bekende meteorietenzwermen. In zo'n geval kun je in telefonie tijdens zo'n opening toch een heel gesprek voeren, zij het kort. Heel vroeger werden die verbindingen bij voorkeur in CW gemaakt. Vanaf de jaren 50 werden er jarenlang bandrecorders of cassetterecorders gebruikt, waarbij de morsetelegrafie aan de zendkant heel snel werd afgespeeld en de informatie steeds werd herhaald. Door een ontvangersignaal ook snel op te nemen en vervolgens dan traag af te draaien, kon het signaal weer worden gedecodeerd. Gewoon op het gehoor, de morsetekens. Op die manier kon optimaal van de beschikbare tijd gebruik gemaakt worden om desnoods in een kortstondige ping toch nog voldoende informatie te kunnen oversturen. Tegenwoordig worden veelal moderne computermodus gebruikt als WSJT. Over de naam van meteoren en meteorieten bestaat nog enige verwarring. Een meteor is het verschijnsel dat aan de hemel zichtbaar is. Dat wil zeggen wat in de volksmond heet de vallende ster. Een meteoroïde is een steentje in de ruimte dat bij verbranding in de dampkring dus als meteoriet te zien is. Een restant dat eventueel de aarde bereikt heet dan een meteoriet. Dat laatste is betrekkelijk zeldzaam omdat een klein object meestal in de dampkring verbrandt en alleen bij een zeer bepaalde hoek de tocht door de dampkring in enige mate weet te doorstaan. Pas vanaf het gewicht van 10 of 20 ton zullen van een object hoe dan ook delen de grond weten te bereiken. Dat kan soms een enorme schade geven, zoals de meteoriet in februari 2013 die in Rusland neerkwam. Het kan ook zonder veel schade plaatsvinden. Er is een voorbeeld bekend waarbij in de buurt van Den Haag een steen op de motorkap van een auto die in de file stond terechtkwam. Er was daarbij wel sprake van enige schade, maar de gevolgen hiervan bleven toch beperkt. Bij onderzoek bleek dat het daar wel degelijk om een meteoriet ging. Op zich is de propagatie via meteorsporen overigens niet anders dan bij sporadische E. Alleen is de aanleiding dat de propagatie voorkomt dus anders. In geval van een meteoor wordt de ionosfeer door de warmte van het verbrandende steentje geïoniseerd, terwijl dat bijvoorbeeld op de korte golf door de straling van de zon gebeurt. Meteorscatter wordt ook professioneel toegepast. Doordat het verschijnsel, zij het kort, toch dagelijks voorkomt, is het op de juiste frequenties mogelijk om een bericht gegarandeerd binnen 24 uur of zelfs korter over te sturen over afstanden van enkele duizenden kilometers. 40 MHz is zo'n beetje de optimale frequentie voor meteorscatter. De meeste toepassingen zitten tussen de 40 en de 50 MHz. Dergelijke netwerken worden bijvoorbeeld gebruikt om bij totale uitval van alle andere infrastructuur toch de beschikking te houden over een, zij het beperkt netwerk om data over te sturen. Dat kan bijvoorbeeld zijn bij militaire netwerken, maar ook bij bedrijven met vestigingen die over grote afstand van elkaar verspreid liggen. De mogelijkheid dat een belangrijk deel van de communicatie via satellieten zou kunnen uitvallen, maakt communicatienetwerken via meteorburst, ondanks de beperkingen, voor defensieorganisaties in verschillende landen tot een interessante mogelijkheid. In technische zin bestaat een netwerk dat werkt met meteorburstcommunicatie meestal uit een vastopgesteld masterstation met daaromheen minimaal één ander station. Deze stations functioneren in een sterconfiguratie. In het meest voorkomende geval zal het signaal een afstand overbruggen van ergens tussen 1500 en 2000 kilometer en dan weer op de grond terugkeren. Zowel kortere als langere afstanden komen voor. Ook zogeheten backscatter kan plaatsvinden waarbij het signaal dan min of meer wordt teruggekaatst naar van waar het werd uitgezonden en het daar op ongebruikelijk grote afstanden nabij de zender te ontvangen is. Vanwege deze propagatie-eigenschappen zal een netwerk zich geografisch vaak over een groot gebied uitstrekken. Morgen dus deel 2 over meteorscatter. Daily Minutes is dagelijks om 1900 uur op 6005 en op 7310 kHz en 5 minuten later op PI2NOS. De dag erop zijn er herhalingen om 10 uur op 7310 kHz, om 10 uur 30 op PI2NOS en om 14 uur 30 op 9560 kHz. Mailadres van de uitzendingen is x@xdv.me.